Deze vasthouden? Ja. Ja. Als jullie zitten, kom ik in beweging. Ja, ik weet niet hoe maar ik wil precies. Ja, gewoon daar zitten. Ja, precies. Dat was de mobiele, dat was de camera. Oh, echt? Dat zijn camera uit laten flikkeren. Oh ja, jammer dan. Hé, we hebben geen groepsfoto meer. Nee, dat is niet. Dat is leuk hoor. Ik doe alle handelingen, hè? Nou, we houden hier vannacht in Wampex. Dat is een nachtelijke wandeltocht van 24 kilometer hoeven wij. Door de bossen, door de landen, onverhurde paden. En hier en daar een natuurlijke hindernis, zoals hier ook wetter. Meestal wetter. Een soort van speurtocht? En ze is een speurtocht. We gaan cryptische route beschrijven en prutte kompasroutes. Juist. Maar er wat mensen langs? Ja, dank je. Hoi. Hoi. Hey. Wat is er nou leuk aan? Ah, gewoon ja, midden in de nacht even rondlopen met mijn maatjes en ja, gewoon ja, even een beetje raadsels tussendoor. Ja, vind hartstikke leuk. Okay. Ja, het is gewoon mooi. Ja? Ja, een beetje avontuur toch? Avontuur? Ja, een beetje. Ja, ja nou, zullen we even opschieten? Ja. Okay, bedankt. Hoi. Later. Hoi. Dus het avontuur? Het avontuur, dat zie je de meesten blijkbaar. Is het een vrouwenteam? En één man. Oh, prachtig hè? En wie is nu de leider dan? Nou, dat wist nog sapen. En de mos er wel voorop. Wat is dit? Ik zeker daar nog kleine stukjes. Hoe gaat het? Het best. Ja? Ja. Ja, het zeker best. Toch? We zijn nog maar een liedje bij, dus dan gaat het nog wel goed. Hè? Dus, Ja, precies. Dus we zijn ook nog blij dat we hier binnen. Ja. en waarom doe je mooi? Ja, dat vraag ik me ook wel af. Wat leuk hè? Goeie. Avontuur hoor, dus ik ben gewoon een vrije jongen. Nou? Het avontuur? Ja. Maar je hier nou ik lekker op de bank zitten kan. Ja, daarom, dat is elke vrije zijn. Nou? Is het nou ook een test voor je als groep? Nee, we zijn al een team. Wij zijn al een we team. zijn al alleen nog maar mee. Ja, ja. Ik zoals de wel stoer uit. Ja, dat maakt nou werk hè? Ja? Ja, wees. Maar en tot hoe laat ben je bezig? Ja, meestal een uur is... Zes. Ja, maar dan starten we wat later, dus dan rennen we zo'n tolvoer. Dus je bent in zo'n tolle woorden tot donkere Ja, bos. dat is wel eens vaker, maar het kan wel eens dat het eens een keer minder lang is. Maar dat is al Sjen. Ja, soms wel. Ja, maar dat is leuk. Ja? Ja. Is het toch vreselijk? Nee. Nee. Maar als je weer de finish in, dan zul je werden. Ja, dan kom ik gelijk de kroeg uit rollen. Oh, nou ja. Ja, volle plezier dan, wij zullen terug. Ja, neem ik. Hij maakt de ledlamp. Je zit er wel een beetje bij, want er was een hart hier in de midden en een strook voor. Dus we hadden vanuit de hele passé opnemen. Ik zie hier alweer hele serieuze gezichten. Wat gebeurt hier van de middag? We zijn aan het oefenen om te vlechten. Invlechten. Sommige mensen willen graag leren om in te vlechten. Nou, daar heb ik een workshop van bedacht. Dus ze zijn inderdaad al serieus bezig, rustig. En wat is uiteindelijk de bedoeling? Want ik zie hier nou alweer poppen. Ja, nou dat ze op hun dochters, of op de famkes, het hier mooi het hier in de vlecht hebben. Wist toch wat ze daar rond oefening binnen? Ze binnen daar rond vlechten oefenen en daar vlechten ze heel mooi en heel stief. En ze binnen ook nog met poppen rond oefening. Maar er is ook eigenlijk zo toch is de bedoeling, hè? Ja, straks keert het bij u oefenen. Zie ik hier mijn plakje uit? Zie ook is het helemaal in opdracht. Ja.
steeds dat ik die zie nog, hè? Nee. Maar hoe vies het tot nou, hè? Leuk. Dat net zeer? Wel een beetje. Ja, hoe gaat het met de techniek erbovenin? Nou, het is inderdaad, je moet de kop er goed bij hebben, inderdaad. Maar op zich, je moet rustig blowen en dan komt het wel goed. Hast je ambitie Sean hoe het eruit komt te zien? Ja. Ze krijgt hier deze vlecht al Sjoen. En nou straks kan ik deze vlecht ik nog zien. En hoe vies het tot nou, hè? Leuk. Dus dan ben je wel tevreden? Ja. Nou, het gaat eigenlijk wel heel goed, vind ik. Ja, ik zie net toch dat het zo snel... ja, vlechtje is inderdaad net zo moeilijk, maar dat invlechtje en ik nog onderlangs. Je moet even een trucje terug gaan, maar het gaat toch wel gaat heel goed. Dus waar je wat potentiële topkappers Ja, omstappen ja. nou? Nou ja, misschien. Hè. Kun ze me wat helpen met de Christen, als ik het er ook ga. Ja.